Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Sinds 2018 staat dit, de Strol, op de UNESCO-erfgoedlijst. Maar nu pas zijn er informatiebordjes opgehangen om toeristen meer uitleg te geven over het wassen van de paardenbenen op Schouwen-Duiveland. En nu komt hij op immaterieel erfgoedsite met allemaal tekst en uitleg en fotootjes. Waarom deze bordjes? Nou ja, om het erfgoed eigenlijk te koesteren en te bewaren. En ook wel om te laten zien dat bestaat en dat het best wel uniek is. Want ja, verder heb je geen strol. Bordjes om toeristen te informeren over deze eeuwenoude traditie. Daar kan je weinig op tegen hebben, zou je denken. In Renesse maakten ze zich er van tevoren toch een beetje zorgen over. We waren in het begin een beetje sceptisch, want er zijn gewoon steeds zo ontzettend veel toeschouwers op het strand, dat wij eigenlijk niet willen dat het heel bekend wordt. We gaan ten onder in ons eigen succes bijna. Meer toeschouwers betekent namelijk meer veiligheidseisen en meer vrijwilligers om het evenement in goede banen te leiden. Dan krijgen wij dat gewoon niet meer georganiseerd. En dat zou natuurlijk zonde zijn van zo'n folklorefeest. Maar nu de bordjes er hangen, is de mening toch bijgesteld. Als je hier natuurlijk als toerist komt, dan vind je het ook leuk om er wat over te lezen. Dus het is te hard, dat is een goed idee natuurlijk. Hè? Dus u ziet ergens de waarde er toch ook wel van in? Zeker, zeker. Ja, zeker. De bordjes zijn tijdelijk, maar het is de bedoeling dat ze later dit jaar een vaste plek krijgen. 2 medewerkers van de kerncentrale in Borselen zijn besmet geraakt met radioactieve stoffen. Het alarm ging af toen de 2 aan het werk waren in de centrale. Dat gebeurde eind november. EPZ maakt het nu bekend. Volgens de beheerder gaat het om een beperkte hoeveelheid. Een deel kwam op de huid van de medewerkers. Ze hebben de stoffen niet ingeademd. Na een douche konden ze het terrein schoon verlaten. EPZ onderzoekt hoe de stoffen vrij konden komen. Bij een uitslaande brand afgelopen nacht in Middelburg zijn 3 katten gered. De brand brak uit op de zolder van een hoekwoning aan de Buitenhoven. De bewoner lag toen nog te slapen, maar werd wakker na het inademen van rook. De 2 huizen ernaast werden uit voorzorg ontruimd. De brandweer voorkwam dat het vuur oversloeg. Een uur na de eerste melding was de brand onder controle. Een bijzondere dag in boekhandel De Drukkerij in Middelburg vandaag. De hele dagomzet ging naar KWF Kankerbestrijding. Eigenaresse Trudy de Bruyne doet het vooral voor haar vader en zus die met de ziekte te maken kregen. Eigenlijk heeft dat vooral te maken met dat je gewoon best wel heel erg machteloos staat naast je familie de hele tijd. En je kan gewoon helemaal niks. Behalve dan dat ik nu een mooie, prachtige winkel heb en dat we daar iets mee kunnen doen. Dus daar is eigenlijk op deze manier dat idee geboren. Sommige klanten wisten er niets van, maar dragen graag een steentje bij. Het zou misschien wel meer naar buiten gebracht mogen worden inderdaad. Dat dit soort dingen er zijn. Want ik denk dat heel veel mensen dan misschien juist inderdaad denken van nou dan ga ik toch vandaag even een boekje halen bijvoorbeeld. Dat wist ik helemaal niet. Maar dat is hartstikke mooi, want ik ben van plan om veel boeken te gaan kopen. Dus hartstikke mooi. Hoeveel de actie heeft opgebracht blijft onbekend. De winkel deelt vanwege de gevoeligheid ervan de omzetcijfers liever niet. Hoek in de gele shirts op bezoek bij Kozakkenboys in Werkendam. Derde divisie voetbal. Met hier de voorzet van Hagen op het hoofd van Wout den Engelsman. Gaat net voorlangs de goal van Kozakkenboys. Hoek en Kozakkenboys zijn de 2 ploegen met de minst gepasseerde defensies. Al is hier die van Hoek bijna geklopt. Een scrimmage voor de goal. Maar geen doelpunt voor Kozakkenboys. En zo blijft het 0-0 met rust. In de tweede helft dan een counter van Hoek. Met hier Giovanni Delanois in balbezit. Hoek nog altijd koploper in die derde divisie. Silvio Hagen met de voorzet. En daar is die Steve Schalkwijk. Hij zet Hoek weer eens op voorsprong. En gaat Hoek dan voor het eerst sinds 5 oktober een uitwedstrijd winnen. Blessuretijd loopt. Nog 1 corner voor Kozakkenboys. Keeper is mee. Wordt de bal nog een keer ingebracht. En dan valt hij bij Ignacio. En het laatste tikje is van Harm Bouter. En dan gaat het toch weer mis voor Hoek in de blessuretijd. Het gaat weer geen uitduel winnen. Al 7 keer op rij lukte dat niet.
Het blijft wel koploper van de derde divisie, want concurrent Blauw-Geel 38 verliest met 3-2 van FC Rijnvogels. Maar deze Gerard de Nooijer zal een zure smaak overhouden aan het uitduel met Kozakkenboys. Vandaag begon de dag met vrij veel bewolking en lokaal kans op een enkele bui. Later in de ochtend en beginmiddag bleef het grotendeels bewolkt, maar af en toe kwam toch de zon tevoorschijn. De maximumtemperaturen lagen rond de 9 à 10 graden en er waaide een zwakke tot matige wind vanuit het zuidoosten. Vanavond en vannacht houdt de bewolking aan en blijft het op de meeste plaatsen droog. In de nacht dalen de temperaturen naar zo'n 3 à 4 graden en er staat weinig wind. Dan het weer voor morgen. Het wordt opnieuw bewolkt, iets meer dan vandaag, maar in de loop van de dag kan de zon af en toe doorbreken. De maximumtemperaturen liggen zo rond de 6 à 7 graden. De wind zal zwak vanuit het noordoosten waaien. Begin volgende week blijft het wisselvallig met een mix van zon en wolken. Op maandag is er ook nog kans op een enkele bui. Overdag liggen de maximumtemperaturen zo rond de 5 à 6 graden en 's nachts kan het afkoelen tot rond het vriespunt. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Straks is er uiteraard Zeeland de Week met nog één keer dat verhaal over die zeehond. Tot straks.